VVD aan de top, ja daarvoor staan we sterk. Maar om zo ver te komen kost ons toch ook veel werk. De heide. VVD, ja dat weer een ploeg natuurlijk, waar in het verleden hier in heel Friesland en echt via de boeten over praat waar. Ja, alle dorpen om ons heen, hè, die hier praktisch al je ploegjes die in het 3-4 FVB zitten. Maar we speelden toen al in het heeste van de amateurs in Nederland. Dat we in die tijd tweede klas KNVB. We gingen een spits, dit ook snel weer, dit scoren koer. En we gingen daar echt een paar buffels doorzien. Dit zijn zo. We gingen net om kant. En dan neem ik, die worden nooit neemt. Het is altijd Papke, Piet, Klaas, die man. Maar dan kun je bij Wiebinga en die wordt vocht. En dan is het Nauta. En dan een Boorsma. Dat zijn bolle mannen die de krommels echt voor je oprommen. We bestaan nog 74 hier en in die 74 hier ben we honderden leden verlen. Dat kan natuurlijk net anders. Maar wij zagen nog steeds wel een warm plakje bij ons in het hart. En daar gaat het om. Goed zien en hier had ik naar uw eerste elftal gezegd dat wij in de vierde of in de derde klas KNVB voetballen. En ik hoop dat wij met medewerking van de gemeente dat wij daar verder mee kennen. En dat we hier dus een fantastisch mooi complex deel zetten kennen. Oké, goedemiddag. Als ik heel kort even de aandacht mag, want iedereen staat natuurlijk te popelen om lekker te beginnen met de clinic van FC de Rebellen, toch? Ja! En dat mag iets harder. 1, 2, 3. Ja! De wedstrijd moet je snel reageren. Ja? Welke boodschap zou jij nu aan de jeugd mee willen geven? Nou ja, ten eerste, voetbal is leuk, dus plezier maken en leg jezelf niet te veel druk op en kijk gewoon hoe ver je kan komen. Maar was dat